gelijk een player pick. Gaat het een monsterkaart zijn of worden we teleurgesteld? Ik ga hem in ieder geval wegklikken, openen en we gaan het zien, man, chat. We gaan het zien. Hij staat nog niet open. Nu is hij open, volgens mij. Ja, hij is open. Hij is open. Oké. 3, 2, 1, boom. Frans, Frans en Argentijns. Dit kan heel ziek worden. Welke wil je als eerste zien? Ja, doe maar eerst Argentinië. Argentinië als eerste, daar gaan we, chat. Oeh, dat is Zanetti. Oké, dat is minder. Dan gaan we voor de eerstvolgende Fransman. Ja. 85 physical, 77 passen. 86 verdedigen, 78 snelheid. Dit lijkt ook weer op een Petit. Of Makelele. Nee, Makelele is het. Nou, we gaan toch niet zo hard falen met zulke zieke landen. Wat wordt dit? Oh, 93 passing. Oh mijn god, is het Zidane? 90 schieten. 82 snelheid, Zidane! Mooi, joh. Oh mijn god. De eerste win is binnen, chat. Met super dikke Zidane. Dat is echt fucking ziek, man. Oh, kijk dat jet met Zidane. Dat is wel heel vet, hoor. Oh mijn god. Zizou. Ja, ja. 1,5 miljoen en zo. Oké, ja, vet, man. Nou, dat is wel de moeite waard geweest. Ja, tuurlijk. Hij gaat open, chat. Oh, wordt het een W naar een W. Oké, 3, 2, 1, boom. Brazilië, ja. Portugal, ja. Let's go. Oké. Ben benieuwd. Chat, wat denken jullie? Laat weten in de chat wat jullie denken. Italië als eerst doen, hè? Ja. Kan ook nog een Maldini worden, hè? Zo simpel is het ook. Kan ook heel ziek zijn. Kan ook nog. Ja, misschien is Italië zo wel de ziekste. 85 physical, 62 passen, 91 verdedigen met 71 pace. Dat maakt Nesta. Goed, wie wil je eerst zien? De Portugees of de Braziliaan? Portugal. Portugal als eerst. We gaan kijken. 88 passen, 74 physical, 93 schieten! 93 snelheid! Ousmane! Nee. Hey! Kom op dan! Let's go, chat! Wie zijn er hier Eusebio in de chat dan? Ja, ja, ja. Er werd zelfs iemand die zei R9 Maldini en Eusebio verder. Maar Eusebio heb je goed, man. Zo, deze is lekker. En nu moet Brazilië nog komen. Nu moet Brazilië nog komen. Nou, wordt het helemaal feest. 86 passen, 85 physical. 81 schieten. 90 snelheid is een back. Dit is Roberto Carlos. Nou, blij mee? Ja, zeker. Gelukkig, gelukkig. We gaan hem kiezen, hè, Eusebio. Hartstikke idee. Oi, oi, oi. Ook weer 1,5 miljoen. Wat is het? 2 miljoen zelfs. 2,5 miljoen. Oh nee, 1,5. 1,6, 1,7. Lekker. Weer een W. 1,8 zelfs. Oh, oh, oh. Nou, na Zidane pakken wij Eusebio uit de Mid-Icon Player Pick, jongens. De Mid-Icon Player Picks lijken vandaag aan. Price review. Hey, hoe gaan we dat dan doen? Oh ja, ik heb wel een idee. Nou, laten we dat dan doen. Een price review. Vind je dat leuk? Ik vind het helemaal goed. Gaan we kijken hoe die wat moet ik is. Doen? Nou, mijn beeld uitzetten. Dan doe ik inderdaad mijn beeld weg. Nou, chat, we gaan kijken naar de prijs. Ja, zometeen staat er eentje op voor 1 miljoen. Dan schrik je helemaal kapot. Oké, okay, hij staat open. We gaan kijken naar de prijs. Oh, ik ben echt benieuwd. Oh mijn god. Wat? Oh mijn god. Wat, ik, ja, oh. Oh mijn god! Wat is het? Oh mijn god! Ik zie het nog niet. Alleen maar hoge! Alleen maar 3 miljoen! Niet! Oh, wat is dit? Dit, nee! Wie is dit? Wat? Dit is het. Oh mijn god! Oh mijn god! Oh mijn god! Oh. Dit is zo bizar! Wow! Wow! Wat? Wow! Oh mijn god! Oh mijn god! Waar is mijn microfoon? Oh mijn god! Oh, hier ligt die! Ojo! Oh mijn god! Dit is de beste price review gelijk ooit. We pakken fucking Gullit, mate. ik denk, huh? Ja, dat kan, hè. 3,8. En dan denk je, ja, grapjas, weet je wel. Maar, oh mijn god. Dit is de beste price review ooit, chat. Ja, echt bizar. Oh, jeetje, Mina. Ja, dit is wel echt bizar, man. Yo, ouwe.
Hoe is dit mogelijk dan? Ja, ik weet niet of Kukchu het is niet beter dan Kukchu hoor. Hey, let's go man. Oké, we gaan hem openklikken. Gewoon normaal, want het paardenmasker is al warm genoeg. Het paardenmasker brengt het geluk. 3, 2, 1. Welk land gaan we zien? Frans! Zie dan IB. Kim, zie dan IB. IB. Ja! Ik kwam! Ja! Eindelijk! Ik kwam al sinds vorig jaar! Frans! Super! Let's go, man! Hey. Heerlijk! Oh mijn god! My god! Wow! Oh, dit! Wow! Oh my god! Zidane Prime! Oh, dit! Dit was het wachten waard! Nou, oh, dat dacht ik! Packluck Man! Bizar vet! Oh my god! Ze zijn aan vandaag, mensen! Doe ze nou! Die Prime Icon Packs! Ik zei nog tegen mijn vrienden, ik ga ze dan hebben deze FIFA. Ik hem. En het is gelukt. Zo, 2 plus miljoen, hé. Dat is helemaal gek, jongen. Helemaal loco. Helemaal locos. Nee, joh. Ginola er gewoon in. Wat zie ik. Bro, dit doet mij pijn, hè. Dat is mijn fenomeen, hè. Ai, ai, ai. Nou, ik ga die kaartjes ervoor zetten, ja. Ik klik hem aan. Oké. Frans en Nederlands. Nou, Italië kan nog wel een Maldinietje zijn. Wat wordt dat hem? Nee, geen Maldini. Baggio. Oké, Nederland. 88 pasen, 72 fysiek. Zo. Nee. Oh, Cruijff. Wat ziek. Holy shit. Lekker. Oh, dit is ziek. Kroevoe! Nee joh! Hoeveel is die Kroevoe waard? Ja, veel! We gaan even die Fransman nog checken. Nee, is het Cantona? Nee, dit is geen Cantona. Makkelijk. Oh ja, sowieso Cruijff, hè? Ja man, kies maar Cruijff, bro. Wee joh, pakt gewoon even Cruijff voor. Oh! 2,5 miljoen! Wat ziek! Lekker. Nou, het is je gegund, man. Ja toch, dankjewel. Wachten waard, het was het wachten waard. Landen, chat zien of niet? Oké. Nee. Chat niet zien. Ja. Nederland? Ja. Oh, naar Frankrijk? Okay. Zullen we leuk doen in Brazilië posities? Nog meer spanning. Hart- en vaatziektes. Ik ben wel blij man, ik heb niet heel veel last van mijn corona. Ik ben alleen verkouden. Oh mijn god, Sebas. Nee. Dit meen je. Sebas. Sebas, schreeuw het eruit dat ik kan het niet doen. Want heb ik morgen, denk ik, boyen met de buren. Maar. Oh mijn god. I love the fucking eat chat, the man. Eat the P to the Ili. Oftewel Pili. Ojo. 90 stamina en 82 springen. We beginnen met een 87 fysiek. Het lijkt op een verdediger. En daar gaan we ook naartoe met een 90 verdediger. Dan zal de dribbling niet heel hoog zijn. Dribbelen toch nog 80. Oké. Dat is niet slecht. 83 pasen. 76 schieten en 77 pace. Oké, het is geen fantastische kaart. Prime Rijkaard, dames en heren. Oké. Waarschijnlijk weten heel veel mensen op die 95 stamina wie het is. Let me know. Ik ben benieuwd. 91 verdediger. Dit ziet er heel lekker uit. 88 dribbel. Niet! Nee! 85 pasen! Let op die vrije trap, dames en heren. Die is niet heel hoog. Schieten is slecht. Au. En de pace is 92. Oh my fucking god. Als zijn shooting hoog was, dan had het inderdaad van een gullet kunnen zijn. Maar nu is het... Cafu! Nee! Ai. Het is Cafu! Oh, nee toch. 96 koppen, dribbling. Nee! We hebben een dikke L te pakken, man.
Nee, dit meen je niet. Oh mijn god, wie gaat dit nou weer zijn? Wie is dit? Nee, dit is zo'n slechte player pick, dames en heren. Inzaghi. Oh, dames en heren, jongens en meisjes, dit was dan mijn player pick. En dan zouden jullie denken, Sebas, doe niet zo ondankbaar met Cafu. Maar ik heb Cafu al. Nou, weer statistiekjes, chat. 66, 2, oh, dit ziet er goed uit. Dit kan een knaller worden. Hij heeft wel echt weinig fysiek. De hele goede dribbling is... Oh, 96 dribbling. Chat, we gaan door naar de volgende. Wow! Dit valt dan nog mee. 90 pace. Huh? Wie kan dit zijn? Prime Garincha. Deze is wel knijterdik hoor. Oh. 96 dribbling, 94 pasen man. Nou, Garincha Prime is zeker niet verkeerd hoor. Zeker niet verkeerd. 1,3 miljoen. Lewandowski is insane. Sowieso. Nou ja, Benzema. Ik heb nog... Oh! Oh, lekker! Ja, dit is heel lekker. Oh, die wou ik heel graag hebben. Lekker, die kan Roberto Carlos vervangen. Zo, die is ook duur volgens mij, gek. Ja, die is volgens mij 6 ton of zo. Zoiets, ja. 4, 5, 6 ton. Oh, 4 dit ton! Is oh! Dit is super lekker, dit. Zo! Kijk eens even, jongens, hé. Ja, 100k pick, dan is die goed. Ja, de hype is daar. Gaat open. Ga er klaar voor zitten. Dames en heren, welk landje komt er naar voren? Kom op, Brazilië. Ja, Ronaldinho! Oh, het is Ronaldinho. Ziek. Oh mijn god! Dit is echt ziek. Dit is echt de eerste keer dat ik hem met Helia zie. Lekker, man! Hohohoho! Dit is echt fucking heel ziek. Leuk, heel leuk. Wow! Jeetje! Ja, wat moet je zeggen? Ik bedoel, dit is echt... Dit is echt niet normaal, man! 3.2. Ja, ik heb deze SFC nog gratis gedaan ook, dus... Jee, jongen, het is weer niet normaal, man! Ronaldinho, tweede keer dit jaar, maar nu zit hij in een icon pack. Mijn god. Je ziet ook dat hij gewoon kapot weinig gepakt wordt, man. Dan doen we gewoon stats, inderdaad. Oké, daar gaan we. Eerste statistiek. Fysiek. 73. Verdedigen, 44. Oeh, dit is niet verkeerd. 88 pasen. 86 schieten. Oké. Ik weet het niet meer. Oh ja, Kaka was het, ja. Oké. Niet te veel koppen, alsjeblieft. Oeh, dat is misschien net iets te veel. Pasen wel laag, man. ...98 afmaken?! Nee, nee, nee... OH MIJN GOD! Geloof het bijna niet, man. Wow. Shitje. Jee. Wat? Kapot ziek. En dan moeten we er zelfs nog eentje doen. Kaka, Ronaldo en... Vidic. Oh, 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 oh. Dames en heren, wat een afsluiter. Prime Ronaldo, nog nooit gepackt dit jaar. En we packen hem voor iemand die zijn microfoontje niet aan heeft. Maar ik denk dat hij helemaal door het geluid heen gaat. We gaan hem natuurlijk kiezen. En oh mijn god. Dit is wel een ander niveau spelertje hoor. Besef als hij al mid-Arna in zijn team heeft. Besef als hij al mid-Arna in zijn team heeft. Oh. Nee, hij is hem echt! Hij is weg! Dit wist ik niet! Dit wist ik oprecht niet! Oh mijn god! Dit weer...
zo. Dit geloof je niet. Dit geloof je niet. Als wij dit morgen aan andere mensen... Dit geloof je niet. Deze kijker... heeft bizar veel geluk. Chat, doen we dit pack-luck of pack-ongeluk? Wat gaan we hiervan zeggen? Nou, fodder.